mooi stukje. Echt wel. Ja, maar dat is niet alleen voor hem gevaarlijk. Voor ons is er ook gevaarlijk, hè? Ja, ik bedoel, ik ben een heel aardige jongen, maar ik wil niet achter hem zitten. Nee, je kan het uit het. Hij heeft per ongeluk nog op de fiets. Ik bedoel, hij heeft ook geen klikstep. Niks. Dus hij stuit er zo af. Was goed? Ja, maakt niet uit. Maakt niet uit. Hij steekt de hand uit. Hij wil heel veel.